Luister donderdag van 5 tot 7 naar het Lood van 2 uur live radio vanaf locatie. Over en door het dorp. Verzorgd door Kernwelzijn. In samenwerking met de Omroep van de Woorden. RTV Kanaal 30. Vandaag het Lood van... 3, 2, 1... Juist! Dat is het verhaal ongeveer. En hoe het aan het zitten, jij hem bleef. Maar we halen even een nieuwe gast, Han Westerhof. Mensen die het net zoeken, de foto's die maken door Kees Westra, die zullen wel even fotografisch verslezen bij hem, Hans en moeilijk met een microfoon doet. Han, daar zit hier in een rolstoel met een voet in gips. Wat is er gebeurd? Daar mogen we eerst over. Nou, net een voet in gips, maar dat is nog verbonden. Oh, maar ik zult er gips. Ja, maar dat wie verleden week gips. Ja. Maar ik ben eerst te opereren om de Achillespees goed stikken te wezen. En tijdens de operatie bleek dat er net steken weer. Dus dat is aan de ene kant een meivaller en aan de andere kant een teleurstelling. Want eigenlijk ben je dan voor een flauwe kul opereren. Ja. Dus dit is een verband en dat maakt er weer al. En dan hoop ik dat ik de komende dagen waarin ik in en dat ik dan weer gewoon ging. Ja, maar gaat het fitje naar aan gips omhoog zonder dat er een reden voor weer? Achteraf, ja, zo. Achteraf wel. Maar goed, als de gillespees steken had, dan best 6 weken in gips en nog 6 weken revalideren. Dus aan de andere kant mag het positief zijn. Het scheelt me weer 8 weken. En hoe kan dit nou, Han? Ja, we kennen het wel, dus we hebben ze wel. Ja, dat is heel dus kerst ik wel even uitlezen. Nou. Even uitlezen? Nou, Ine Duarte, die was 50 en die moest nog even met een man voetballen. Nou, en als je boven de 50 bent, dan mag je net meer ongetraind voetballen eigenlijk. Hè. Maar ja, dat heb ik wel niet in. Ja. Maar goed, hij is net stikken, hè, dus het kan nog. Positief, positief. Ja. Positief bleef. Nou, laat die dingen zelf maar bepalen altijd wie ziet is of net, want het doet het net wet, denk ik. Nee. Nee. Dame en schaken, hè? Dat is het. Dat is het beter. Ja. Of Fiskje. Fiskje, ja, of bezig horen met het Oudzee vooruit. Ja. Want dan hebben we die verfreken. Dat wist Jennelien, maar nog een aantal mensen, begon met Oudzee vooruit. Mensen die dat nog net weten, wat dat precies is. Kerst in een nutshell vertellen wanneer dat begonnen is en waarom het dat begonnen is en wat inhoud ongeveer is. In 2004 ben we begonnen. Hun eigen band heeft vregen van we willen graag in Oudzee wijn blijven. Hij is het niet zo yet van een aantal. Ja. En dan ben je in Wenningen beschikbaar. Dat winnen voor de crisis. Dus dan weet je al je nog goed. En die hebben briefs gewoon dwarsbelang, waar ik toen in zie. En nou, dat had u ze stimuleerd om te zien van Kevin iets in Wenningen en Dwan. Daar ben ik mee begonnen. En dat hebben we in 2008 hebben we dat in een plan van Oudzee vooruit. Dat houden we een gemeente om binnen. Nou, en de gemeente heeft twee jaar werk gewoon om uit te denken van of dat past in alle beleidstekken. Nou, en toen dat erom weer, toen ben we in 2010 bij de provincie geweest. Want we willen hier we een plak. En dat plak dat kunnen we krijgen. En daar zit zon in de groen. Of dat zon of verkeer je. Met de centrale as op komst, want ik praat over 2008. Zou dat mooi wijzen? Dan zou dat een mooie opsmieter wijzen. Dan hebben wij wat inkomsten. Dan kunnen we alles wat we kepen van. En onze ambitie in 2008 weer een raad om snel gas te gaan en dat snel te realiseren. Ja. Alleen we hebben onderwijs wel wat holtjes om. Ja, en de belangrijkste hobbel? Ja, eerst toch procedures. Procedures en het is toch wel, wij hartstikke vooruit past er nergens in. Dus de provincie moest een uitzondering maken, nou, dat had ik twee jaar door. Voordat de provincie zei van wij willen wel een zomertas in. Ja. Nou, toen ben we in 2012, toen ben we in 2013 begonnen. Nou, maar wij naar centen gaan, dan moet ik nog al je onderzoeken uitvoeren. Dus vooral deze, als het een stukje loon ontwikkeling wordt van Wenningen. Maar stel je onderzoek moet voeren letten, nou, dat kost het yield. Nou, yield hebben wij net. Dus we hebben een motion van, hey, waar kunnen wij om yield komen? Nou, de provincie heeft dus een hele prototype. Maar onze gemeente heeft ook een prototype. Alleen, dat heeft wel tijd nodig. En ja, uiteindelijk ben ik nog 2018. En ik hoop dat we het eind van het jaar procedureel er een punt achter zetten kunnen. Dat dan de procedures klaar binnen. En dat we dan begin taak om die we kunnen mee bouwen. Ja, door zij kijken iets dat de gemeente en de provincie had tussentijds helemaal stiepen, financieel stiepen nemen gewoon. Ja. Om onderzoeken te doen. Ja. Maar daarmee committeren ze hun toch ik mij het plan? Zeker, committeren ze ook wel. Alleen als bij de provincie zoals de met verschillende afdelingen. Hè, de afdelingen die over subsidies gaan en die gaan net over de rondelijke waardening. En de rondelijke waardening hebben we oren regels. Ja, en dat zijn oren regels dan de subsidiemeesten. Ja. Dat klinkt altijd wat lullig, maar het zou bedoel ik het net, maar zo is het wel. Ja. De kern van het verhaal weer, in X onder Wenningen, aan de noordkant van Oudtjer. In dat loon wat er leidt, wordt dan algroeven, wordt een marken. Wordt een maken. In die verbinding met Oudtjer. Ja, met Oudtjer. Heel aantrekkelijk. Ja. Maar
Jim zitten van nou, wij kunnen net wachten op die mar, want het zon, ik heb het even gekeken, zo ingewikkeld is het ongeveer, maar we willen ook graag bouwen. Daar zit het arm niet in de vest. Daar zit het vest. En nu gaan we het erop raken. En dat is in principe is dat roem. Dus in principe geven we nog steeds uit van het grote plan. Dus het wetter gaan we wel realiseren, maar we zullen eerst starten met de wenningen. Want daar is nog belangstelling voor. En dan hebben we ook de inschrijving nog voor hier bestaan. Dus mensen kunnen zich nog steeds inschrijven voor de wenningen. Opdat er een aantal belangstellenden erbij binnen, die zijn al vanaf 2011 belangstellend. Nou, we zijn ook 2000 en Santje. En ja, we hebben een stukje crisis gehad. Dat had het al leid dat mensen net zo makkelijk van hun huis al komen kennen. Maar er zijn ook mensen die hebben het een weekje te kepen en is het fut. Ja. En dan moeten ze opplakken. Ja. Dus ja, de wereld is wel wat verloren. Dus we hopen echt dat er wat gebeurt. En dat mensen zich inschrijven. En dat kind tot en met 25 juni. Dat kan mensen zich inschrijven. Kunnen ze vinden op www.artcheckvooruit.nl. Dan kunnen ze alle gegevens vinden. Nou, dan geven we latje op de 25 juni. Als dat nodig is, nou, dan gaan mensen een kabel. Nou, en dan hopen we dat we zo snel mogelijk de procedure strok komen. Ja. Wat kost een kabel? Een kabel begint roeg wij €40.000. Okay. En het eindigt op roeg 2 ton. Zo, haast een dan haast een kabel van 1200 kanten meter. Okay. Ja. Noem maar even waarom, want het is een burgerinitiatief, hè? Ja. Wat leest je van als burger? Als een burgerinitiatief op deze schaal ontwikkelt? Nou ja, dan moet in ieder geval, tijd en energie steken om elkaar te begrijpen. En dat houdt in dat je de oerhit begrepen moet. En dat oorzaam ook de oerhit de burgers begrepen moet. En dat is op zich al een heel. Dat vreeg het altijd. Want we praten al je verschillende talen. We zitten al hier. Wij in het bestuur zitten, komen uit verschillende sectoren van de samenleving. De ene zit in de techniek, de andere zit in de juridische hoeken, de andere doet iets met procedures. Ik kom zelf uit de zorgwaai. Nou, dat vreeg het al een bepaalde manier. Nou, dat is volgens mij al één ding was master. Dan moest ik mij ook wel wollen. Dan moest ik misschien al onder de tijd en energie insteken wollen. Dus het vreegt best een. Er moest best wel wat investeren. Maar jullie zijn allemaal van Oortjerk Fruit vrijwilligers. Ja. Ja. En dit is dus ook al een aantal jaar, heel wat jaar, vrijwilligerswerk. Ja, het is al vanaf 2013 ben we dan de stichting geworden. Dus voor een deel zit er een heel groot, er zijn heel grote oren en tijd in. Maar het is hoe lezen, het is ding voorbereiden, nou, ding uitziekje. Met name met de oren hoe lezen. Nou, dat is meestal ergens midden op een dag of maand betekent. Dus dan mag je toch even vrij nemen van het werk. Ja. Dan mag je even hinnen. Nou, dat mag je wel. Dus het smiet ik een heel grote op, denk ik. Altijd aan zijn vertuten tot. Nou, kijk, dat de dame van de squallen zei dat er hopelijk weer wat meer bermsquallen komen. Dat is de hoop. Maar met name wat ik belangrijk vind is dat we in 2004 de vraag van de jeugd kregen hebben. Nou, we die nog beantwoord zien kennen. En verleden week is die er één in actief die heel graag en hartstikke waarom wil. Ja. Nou, dat is een mooi voorbeeld van. Nou, en als we dat bereiken kunnen op het einde van het jaar, dan is onze doel in principe bereikt. Ja, want jullie hebben ook wel iets geregeld met de kavels en de mensen die in Oortjerk in ieder geval familie of gewoond hebben. Ja. Daar hebben jullie ook een regeling voor getroffen. Klopt. Kun je daar wat meer over vertellen? Ja. Die hadden voor de starterskavels. We hebben in principe 20 kavels op dit moment. We hebben van 10 vrije sectorkavels en 10 starterskavels. Die starterskavels, dat binnen 201 kapkavels. En voor die kavels hebben wij dus regels opraad. Dat de mensen die in Oortjerk wijnen of nog een verband hebben met Oortjerk, dat die voorgingen in de loting. Ja. Juist omdat we zijn hebben, de Wienbeen in 2004, die hebben ons vregen van, hey, wij willen hier graag, waarom? Nou, om daar invulling op te gaan, hebben wij meent om in ieder geval daar vorm op te gaan. En hebben jullie die korting nog in stand gehouden voor de mensen? Ja, we hebben ook korting in stand gehouden. Dat betekent gewoon dat die kabels binnen, die binnen aardig goedkoper dan de gemeente gewoon doet. En, maar wij kunnen al praten dat mensen ze weer verkeepje binnen een bepaalde periode. Dat ze dan ook een deel weer ombetalen, jongen, hartstikke vooruit. Dat komt er heel concreet op zijn op deel. Als ze binnen zien hier de kabel net verkeepje, dan ben ze van u zo. Maar oorsmaat ze 10, 20 of 30% weer ombetalen, jongen, hartstikke vooruit. Als er nog die ervaring die is dan nog hard in met dit burgerinitiatief. Oren meestal niet in oren het wapen dezelfde bollen. Wat hoeft toch hun als belangrijkste tip mij al. Nee, want in ieder geval de lol in. Ja, dat gaan ze al. Nou ja, maar dat is vaak maar, al. Ja, maar we moesten voor Waskou. En lol. Nou, Waskou dat je net al die denken maakt dat er voortdurend dingen gebeuren. Dus dat je bedoeld binnen dat er voortbeweging ontstaan.
Ja. En dan moet je ook net van de wijze afbrengen. Dus dat ze net willen, maar je net van het hinderen. Als wij iets willen, dan moeten we gewoon dat realiseren. Is niet linksom, rechtsom, boven, onder. Maar uiteindelijk komt het vark voor. Ja. Onhoren als toerijn. Onhoren als toerijn, want er gebeurt er namelijk niks. Ja. En stek vooral tijd in relaties. Dus men stek mensen gewoon leren kennen. Het is echt belangrijk om bij de ambtenaren, die wil ik heel graag wel, maar die ben ik vaak behind door regeltjes of afspraken. Of procedures die intern opraad binnen. Ja, alleen nog een goed plan is net genoeg, zei ze. Nee. Mag er wel bijbluwen? Mag er bijbluwen, mag er energie in stekken. Als je de vraag nog stellen, soort van, zoem je hem of alles weten hier, neem je nog begon? Ja, dat weet ik eigenlijk net. Nee, want je maakt soms ook net alles weten, want ooit begin ik nergens om. Nee, dat is niet. Nee, maar je hebt wel je hart er ondertussen ingelegd, alle 10 jaar. Klopt. Dat is wel heel intensief vrijwilligerswerk. Ja, klopt, dat is het, exact. Dat kost ook een soort tijd, maar dat smiet ik weer wat op. Dus dan komt ik weer op horen dingen, komt misschien ook wat zien. En ik denk, nou ja, en ik vind het wel mooi dat we dat uiteindelijk toch valkenfixen kennen. En we hopen ook nou dat we een patiënt moeten overhouden, dat we die dan letten weer op een of andere manier in het dorp investeren kunnen. De begon te vertellen dat een van die man, of die man, die vragen van, hoe ken dat nou? Ik heb weer haast een wijn. Hoe zit dat nou met die man? Ja, mijn ben. Ja, nou, een wolbol, maar ja, dat moet ook centen wezen. Ja. Dus dan maakt hij afheid met de beurs. Ja, hartstikke wel. Ja. Dus dan, ja. We willen wel kabels verkopen, maar wij met de Sassie en wij hebben toch behoefte dat ongeveer 80% van de kabels verkocht binnen. Want om het plan uit te voeren hebben wij gewoon ook overeenkomsten nodig. Want uiteindelijk moeten we echt voorfinancieren. Dus ja. We moeten het bouwriepmaatje, het ontgraven van de dieken onderlezen en sletten onderlezen, dat moeten wij voorfinancieren. Ja. Dus daar hebben wij wel een stukje zekerheid nodig dat wij in ieder geval kabels verkocht hebben. Ja. Een heel onderneming. Ja, het is een onderneming. Ja. Het is ook een dwarsonderneming. Ja. Ja. Dus daar zelf zijn van, ja, misschien mag het wel in burgerinitiatieven vol met mij denken van, hey, hoe zou je die jeldmeisje kennen? Want uiteindelijk mag het ergens jeldmeisje. Want oorzaak is het alleen maar subsidiebeurt. Ja. En dan bloot er ook niks van oer. Maar wanneer ik voorbeelden elders, want ik had wel gezegd dat bepaalde dwarpen wel eigen wenningen ergens ja, bouwen, nog technisch groen. Ja, in ieder geval... Reduzen, ja. Die hebben hetzelfde dingen, die hebben ook een wijnmolen, die hebben ook huizen gebouwd. Maar het verschil daarbij is dat de bestuursleden daar zelf ook financieel erbij zitten hier. Dus okay. Die zijn er zelf ook net beter van worden, maar die hebben wel daar vast op geïnvesteerd. Maar wij zijn, dat willen wij voorgaan nog net. Nee. Het kan best wel dat we aan ze komen met een vraag, zullen we net een lidse investeringsfonds in Artsen kennen, hadden wij een bepaald gat overbruggen moeten? Nou, dat zou een oplossing zijn. Dat is een soort crowdfunding dorst, ja. Om te zien van, hey, kunnen we daar iets in doen? En dan is het in, voor mij Koudum. Koudum vooruit, hartstikke gewoon. Okay. Dat is met name, Jan Osbrug, die werkte vroeger bij de grondmeid in Wurgsweko. En die wie adviseur bij Koudum. En die heet ook Artsen over de Koudum vooruit. Nou, ze hebben wel een beetje op Artsen vooruit komen. Ja, het is synchroon, hè? Het is Jan Osbrug syndroom, ja. Ja, die komt straks ook nog aan het woord, dus die kunnen we er ook nog eens even over bevragen. Ik ga rustig even vragen, ja. Ja. Han, ik denk dat we het wel een beetje aan zijn. Nou. Volg goede moed. En wat er dan besluiten als namen in de regio? Nou ja, de regio is heel jong, denk ik, besluiten dat ze het plan Artsen vooruit uitstellen naar 13 juli. Dat is op zich is dat teleurstellend. Aan de andere kant, ik hoop ik ga Joort of tenminste van de week opraad, dat het echt net teleurstellend is. Eigenlijk, je moet een nieuw voorstel maken worden, omdat de provincie dus ruimte jong heeft om het plan A of plan B uit te voeren. Dus net meer de volgelijkheid van het wetter. Nee. Dus de regio zal daar een besluit om nemen, dat het uitgesteld wordt. En dan gaan wij ervan uit dat de plan 9 juli ter visie lezen. En dan moet de regio ook besluiten dat zij de plan gedurende de vakantieperiode ter visie lezen. Ja, dat leidt lastig. Dat leidt altijd lastig, ja. Maar ik ga ervan uit dat, en dan ga ik vertrouwen in dat de fractie dus daarin valt. Ja, ik ga die wel eens in de orenpositie mij maken en dan zoeft inderdaad de vuur en de zwaarte richting de meterstoel van waarom lezen dat in de cemeterie zagen. Ja, maar dan mis je aan de andere kant haast nog wel. Ja, maar goed, aan de andere kant, we hebben één belangrijk ding, denk ik, wat we hier doen. Wij informeren hier iedereen in het dorp. Dus we kennen best een geerkomst te beloeken. Dus ja. Wij nemen mensen mee. Net zo dat het van mensen die wijn je vreemd is, dat wij nou iets in Artsen doen. Nee, precies. Nee.